Er zijn natuurlijk sterke verhalen, maar wat bijzonder is aan de artiesten is echte grote artiesten, of ja, hoe moet ik dat zeggen? Het gebeurt in de backstage dat je daar staat en dat je voelt er is iets, er gebeurt iets achter mij. Dat is zo bijvoorbeeld geweest toen Courtney Love uit de bus stapte en de backstage binnenkwam. Onder sirenebegeleiding zoals nu denk ik dan ongeveer. En dan voel je van, je ziet het niet, maar er gebeurt iets. En dat zijn mensen die hebben charisma. En Courtney Love, of dat nu een grote artiest is of niet, maar die heeft dat. En Nick Cave, als die in de buurt is, dat voel je. Er zijn ook hele grote artiesten die ik op Pukkelpop graag gezien heb, van een niveau als Neil Young bijvoorbeeld. Die heeft dat dan weer niet. Dat is een hele gewone man die opeens naast u staat met een cowboyhoed op en zegt, oh shit, dat is Neil Young die naast mij staat. Of Dave Grohl, dat is een hele lieve jongen, die kan gewoon met een tas koffie naast u staan en vragen of een beetje melk kan hebben. En dat zijn ook grote artiesten. Maar er zijn natuurlijk ook verschrikkelijke artiesten. Maar dat zijn eigenlijk de verhalen die smeuig zijn, maar die eigenlijk ook liefst snel vergeet. Een van de mooiste dingen, trouwens, als je het over Stotter hebt, was met de Butthole Surfers die ooit speelden. Als je presenteert, de meesten die zeggen van, vroeger was het Luc, of was het van we don't want no presentation, no announcement please. Of dat zelfs zo'n manager zegt tegen u van, and what do you do, something with balloons. Dat die dan denken van, ja, weer een of andere clown die iets komt doen voor ons. Nu ik dat al zoveel jaren doe, is het soms zo dat de manager speciaal komt vragen van, you gonna announce us this year, will you? Dat is dan wel leuk. Ik heb het meegemaakt met NoFX, dat de manager zei, ja, de jongens willen een aankondiging, maar die gasten wouden het eigenlijk niet, maar de manager en de groep hadden niet afgesproken, dus ik ga die groep aankondigen. En die jongen van NoFX die vliegt mij aan en die wil mij gewoon een pak rammel geven, zo, what the fuck you think you're doing? Toen ben ik heel beleefd weer weggegaan. Ik denk dat ik mij nu gewoon in de frontstage zou laten vallen. Dat is goed voor de publiciteit voor het festival. Bij de Butthole Surfers was het zo dat Gibby Haynes, meestal is het bij bands zo dat je niet met hun zangmicrofoon mag presenteren. Ondertussen heb je een eigen presentatiemicrofoon. Maar Gibby Haynes van de Butthole Surfers die wou absoluut dat ik zijn microfoon gebruikte om hen aan te kondigen. En dan vermoed je van, ja, hier klopt iets niet. Ofwel hangt die microfoon vol met siroop of een of andere viezigheid, dat zou kunnen. Maar wat er gebeurde is, ik begin die aankondiging en hij had allemaal pedalen met effecten die verbonden waren met die microfoon. Dus hij vervormde mijn stem op dat moment zo erg dat ze dachten waarschijnlijk dat ik ter plekke een of andere vreemde ziekte op mijn stembanden gekregen had, want het was onverstaanbaar. En dat vind ik dan fantastisch, dat iemand zich op zo'n manier ook amuseert. En ja, dat is de sfeer bij Pukkelpop, dat de organisatie en artiesten, dat blijft een zekere afstand. Maar na al die jaren hou je daar ook wel een aantal hele goede contacten en goede vrienden aan over. Van mensen die nu hele grote muzikanten zijn. Dus ik heb denk ik bijna alles en iedereen, zonder pretentieus te zijn, al wel de naam correct mogen uitspreken op een podium. Want veel meer stelt dat aankondigen niet voor. Ik hoop alleen maar dat ik goede leuke one-liners blijf vinden om dat te doen. En de mooiste aankondiging die ik ooit heb mogen doen was hier op Pukkelpop voor de Cornflames. Maar dat was omdat het de band van Eppo is, met allemaal mensen van HJ die erin meespelen. En als dan zo uw eigen gebroed, zeg maar, dat we met Pukkelpop gemaakt hebben, hier dan speelt, dan doe je extra je best om die aan te kondigen. Wat je voor Nick Cave automatisch doet, maar voor hen dan iets meer.